Ja? Tak? Nie jest taki nasz prezydent polski? Który to? Gdzie teraz? Gdzie on teraz? O, jest wygląda prawda. Ja, met het voorlezen van Poolse teksten. Dit jaar leest Dorota Korcik de Poolse teksten voor. Het jeugdkoor, begeleid door het orkest met leeftijdsgenoten uit Krakau, Promyki Krakowa, zal nu voor ons zingen in het Pools Piękna nasza Polska cała, dat vertaald kan worden als ons mooie Polen. May I ask your attention for the Burgomaster of the Municipality of Betuwe, Mr. van Asseldonk, the translation you will find in your program. Graag uw aandacht voor de burgemeester van gemeente Overbetuwe, de heer van Asseldonk. Za chwilę przemówienie wygłosi burmistrz gminy Overbetuwe, pan van Asseldonk. Tłumaczenie znajdą Państwo w swoich programach. Majesteit, President Komorowski, Your Excellencies, dear veterans, dames en heren, ladies and gentlemen, a warm welcome to you all on behalf of Overbetuwe and especially of Driel. We are proud and honored to have you here. Please allow me to continue in Dutch. Een oorlog kent veel verliezers. Misschien alleen maar verliezers. Maar de wil om te leven in vrijheid geeft mensen en volkeren een ongekende kracht. Sinds ik 1,5 jaar geleden burgemeester werd in Overbetuwe, ben ik steeds meer te weten gekomen over wat de Tweede Wereldoorlog hier teweeggebracht heeft. Vooral bij ontmoetingen met ooggetuigen die veelvuldig plaatsgevonden hebben. Waarbij ik verhalen te horen kreeg die soms de eigen kinderen en kleinkinderen nog nooit gehoord hadden. Ook wel beschreven in al die tijd zorgvuldig bewaarde brieven van mannen die hun inmiddels geëvacueerde dierbaren schreven vanuit het onder water gezette Betuwse land. Indrukwekkende brieven over angst, eenzaamheid en zorgen, over kapotgeschoten huizen, over verdronken vee en de oogst die verloren ging. Over alles wat men wilde beschermen, maar uiteindelijk vaak toch kwijtraakte. In de hoop het er levend af te brengen en verlangend die dierbaren spoedig terug te mogen zien. Zo werd mij duidelijk dat inwoners van Overbetuwe nog maandenlang oorlogsgeweld meegemaakt hebben na het einde van operatie Market Garden. Mensen hebben in die periode veel verloren. Mensen verloren hun werk, hun perspectief. Mensen verloren hun huisraad, hun huis, hun boerderij, hun land. En mensen verloren ook familie of vrienden. En in het ergste geval verloren mensen het leven. Maar het vertrouwen bleef. En hoop op herstel. Geloof in een nieuwe tijd waarin vrijheid en onafhankelijkheid weer gegarandeerd zouden zijn.
Duidelijk werd dat daarvoor hulp van buiten nodig zou zijn. En onze bondgenoten lieten ons niet in de steek. Jonge mannen van over de hele wereld, uit bezet gebied, maar ook uit landen die zelf geen oorlogsgeweld kenden, gaven hun bestaan op om voor onze vrijheid te strijden. Om zich in te zetten voor een bezet en onderdrukt volk. Op onbekend terrein, in een onzekere en altijd risicovolle omgeving. Operatie Market Garden bracht mensen van over de hele wereld op de been die samen het naziregime een halt toe zouden roepen en Europa de vrijheid terug zouden geven. Binnen al die militaire bewegingen was die van de eerste Poolse onafhankelijke parachutistenbrigade een heel bijzondere. Poolse mannen kwamen in Engeland bij elkaar om een opleiding te volgen, waarna ze zich in zouden gaan zetten voor de bevrijding van hun vaderland. Maar het liep anders. De Poolse brigade werd bevolen in Nederland, hier bij Driel, te springen en daar hun bijdrage te gaan leveren. Een inzet in onbekend gebied onder moeilijke omstandigheden. Daarbij zijn zware verliezen geleden in 1944, maar ook daarna, toen erkenning uitbleef. Het heeft jaren geduurd voor bekend werd welk een heldhaftig optreden dit geweest is. Maar dat lag niet aan de Drielse bevolking. Die heeft de Poolse brigade direct als bevrijders en als helden in het hart gesloten. En mede dankzij de enorme inzet van Cora Baltussen hebben de Poolse brigade en haar bevelhebber, generaal-majoor Stanislaw Sosabowski, uiteindelijk de erkenning gekregen waar zij recht op hadden. Driel heeft daar als waarnemer van het eerste uur nooit aan getwijfeld. En daarom ben ik er trots op dat de Drielse bevolking haar bevrijders al die tijd zo trouw is gebleven. En dat ook na 70 jaar nog steeds is. De belangstelling voor deze jaarlijkse herdenking neemt alleen maar toe. En ook de aanwezigheid van veel jongeren bij de herdenkingen geeft aan hoe dit na al die jaren nog breed leeft. En uw aller aanwezigheid hier vandaag onderstreept het belang ervan nog eens te meer. Driel is en blijft Polen dankbaar voor haar vrijheid. Ook vandaag voelen we dat nog steeds zo. Dziękuję bardzo. Polen, zeer bedankt. May I ask your attention for the Minister of Defense, Mrs. Hennis Plasjaert. The translation you will find in your program. Graag uw aandacht voor de minister van Defensie, mevrouw Hennis Plasjaert. Za chwilę przemówienie wygłosi minister obrony narodowej pani Hennis Plasjaert. Tłumaczenie znajdą Państwo w swoich programach. Majesteit, Mr. President, Your Excellencies, dames en heren, ladies and gentlemen. Even checken of er nog meer komen. Want to come? No?
Dit was wel heel prachtig. Ik begin nog een keer. Majesteit. Mr. President, Your Excellencies, dames en heren, ladies and gentlemen. And first of all, I would like to extend a warm welcome to you, Mr. President, and to the veterans gathered here today. Your presence here means so much to us. Our heritage of freedom is built upon your brave sacrifices. We are deeply grateful to you, and it's your story we commemorate today. Now please allow me to continue in Dutch to share that remarkable story. Dames en heren, het moest de beslissende dag worden. Operatie Market Garden, nu 70 jaar geleden. Een ambitieus plan om het nazi-regime nog voor de kerst van 1944 ten val te brengen. Het zuiden van Nederland werd bevrijd, maar aan de noordkant van de Rijn strandde de operatie. De Duitse tegenstand was onverwacht en zeer hevig. Een groot deel van de luchtlandingstroepen raakte bij Oosterbeek ingesloten. Op slechts 2000 stappen hier vandaan streden ze dapper. Maar de overmacht was te groot. Munitie, voedsel en water raakten op. De situatie werd elk uur meer kritiek. En de zo vurig gewenste versterking vanuit het zuiden van Nederland liet al dagen op zich wachten. Veteranen van de eerste Poolse onafhankelijke parachutistenbrigade. Op 21 september 1944, de 5e dag van operatie Market Garden, werd u gedropt boven de weilanden en boomgaarden van Driel. U had het zich anders voorgesteld. Na de verovering van Polen in 1939 ontvluchtte u uw vaderland, om uiteindelijk in het Schotse Fife terecht te komen. En onder de bezielende leiding van generaal-majoor Zabowski werd u in 3 jaar tijd gevormd tot een hechte en kundige parachutistenbrigade. Met dat ene doel, de bevrijding van Polen. Maar u vocht hier. En dat terwijl 1600 kilometer verderop Warschau in brand stond. U vocht in een ander land. Voor een ander volk. Met een onmogelijke opdracht. De rivier oversteken en de Oosterbeekse linies versterken. En bij aankomst bleek het Drielse veer spoorloos verdwenen. Enkele kleine rubberen bootjes zonder peddels. Meer was er niet. Met pioniersschoppen, geweerkolven en zelfs met uw blote handen wist een klein deel van uw brigade de overkant te bereiken. Stanguns tegen artillerie en tanks. U voerde een ongelijke strijd met vreselijke verliezen. Maar let wel, uw komst was een geweldige morele opsteker voor de ingesloten para's. Bovendien vormde u 4 dagen lang hier in Driel een bruggenhoofd waardoor vele geallieerden over de Nederrijn geëvacueerd konden worden. Zonder uw standvastige optreden waren zij verloren geweest. Uw inzet deed ertoe. En veel meer dan dat. Met minimale middelen het maximale doen. 70 jaar later inspireren uw moed, uw vastberadenheid en uw onovertroffen veerkracht nog altijd. En na de oorlog wachtte u een bijzonder wrang welkom thuis. Het ongelooflijke gebeurde. U liep in Polen het risico om vervolgd te worden. U had immers gevochten aan de zijde van de westerse geallieerden. Pas vele jaren later zou eerherstel volgen. Meneer de president, vandaag de dag onderhouden Polen en Nederland intensieve politieke, economische en culturele betrekkingen. We zijn trouwe bondgenoten in zowel de NAVO als de Europese Unie. En de relatie tussen Polen en Nederland is er een om te koesteren. De ontwikkelingen van het afgelopen jaar hebben andermaal bevestigd dat onze vrijheid nooit vanzelfsprekend is. En de NAVO-top die begin september plaatsvond, markeerde dan ook een belangrijk moment in onze transatlantische agenda. En laat het voor iedereen, ook vandaag, duidelijk zijn. De veiligheid, stabiliteit van het bondgenootschap is een zaak van ons allen, zij aan zij. Voor en met elkaar, one for all for one. Aanwezige veteranen, 70 jaar geleden heeft u het fundament gelegd voor onze vrijheid van nu.
En u ging daarbij tot het uiterste. Een ooggetuige zei, en ik citeer: zij hebben gevochten er niets meer was om mee te vechten en toen nog vochten zij door. En Nederland is de Poolse helden van toen intens dankbaar. Wij zijn u dankbaar. En de uitdaging is om onze vrijheid, de vrijheid waarvoor u gestreden heeft, om die vrijheid recht te doen. Elke dag opnieuw. En ik spreek namens heel veel Nederlanders als ik zeg, onze dank is eindeloos groot. Dziękuję bardzo. Mrs. Hennis-Plassaert, you were representing the government, but the timing is well at the beginning and at the end, something from the army. It's, the dropping had to be cancelled, but I think we got something instead of that. Okay, I think we can continue. The President of the Republic of Poland, His Excellency. Sorry, I better wait for a moment. Apologies. Yes. The President of the Republic of Poland, His Excellency Mr. Komorowski, will now address a few words to you. Graag uw aandacht voor de president van de Republiek Polen, zijn excellentie de heer Komorowski. Za chwilę przemówienie wygłosi prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Komorowski. Wasza Królewska Wysokość, szanowni weterani, ekscelencje i wszyscy drodzy Państwo zebrani tutaj na polskim placu w Driel. Your Royal Majesty, distinguished veterans, Your Excellencies, ladies and gentlemen, everyone, come here to the Polish Square to Driel. Najkrótszą drogą do Polski. Tak brzmiało hasło pierwszej Polskiej Brygady Spadochronowej generała Stanisława Sosabowskiego, sformowanej w Wielkiej Brytanii z żołnierzy, którzy po klęsce we wrześniu 1939 roku przedostali się na zachód, by kontynuować walkę o polską wolność. By the shortest way to Poland. That was the motto of the first Polish Parachute Brigade by General Sosabowski, the brigade that was formed in Great Britain of soldiers who, after the defeat in September 1939, moved to the west to continue their struggle for freedom. Najkrótszą drogą, ale ta droga do wolnej Polski okazała się drogą bardzo, bardzo długą. By the shortest way, but that way to Poland turned out to be not short, but really very, very long. Brygada stanowiła część polskich sił zbrojnych. W ich skład wchodziły polskie jednostki lotnicze, polska marynarka wojenna walcząca na Atlantyku i Morzu Śródziemnym, pierwsza dywizja pancerna generała Maczka, która w walce przeszła od Normandii przez Belgię i Holandię aż do Wilhelmshaven w Niemczech, oraz drugi korpus polski we Włoszech, który pod dowództwem generała Andersa szedł w boju od Monte Cassino
aż po Ankonę. This brigade was part of the Polish armed forces. The armed forces were made up of the aviation, the Polish Navy that fought in the Atlantic and in the Mediterranean, the 1st Armored Division of General Maczek, which in its combat trail went from Normandy through Belgium, the Netherlands, up to Wilhelmshaven in Germany, and the 2nd Corps in Italy under the command of General Anders was fighting from Monte Cassino up to Ancona. W tym samym czasie w okupowanej Polsce polska armia podziemna, kilkusettysięczna, szykowała się do ogólnopolskiego, ogólnonarodowego powstania. In exactly the same period in Poland, the Polish underground army that was made up of several hundred thousands of soldiers was ready for the national uprising. Pierwsza brygada spadochronowa miała być wsparciem dla tego powstania. Jej żołnierze wierzyli, że jako pierwsi wrócą do kraju z bronią w ręku, że pierwsi podadzą dłoń polskiej armii podziemnej. O tej chwili marzyli, do tego zadania się przygotowywali. Historia II wojny światowej przekreśliła te polskie marzenia i plany. The 1st Parachute Brigade was to be support for that uprising in Poland. The soldiers of the brigade believed that they will be the first one to come back to Poland with the arms in their hands, and they will be the first ones to lend their hands to the Polish underground army. They were dreaming about that moment, and they were getting ready for that moment. However, the history of the Second World War made those dreams and those plans void. 1 sierpnia 1944 roku Warszawa, stolica Polski, stanęła do nierównego boju z okupantem niemieckim. Walka trwała 63 dni i pochłonęła około 200 000 ofiar, żołnierzy podziemnych i cywilnych mieszkańców. On the 1st of August 1944, Warsaw, the capital of Poland, took to the unequal struggle with the German occupier. The fighting lasted 63 days and took about 200,000 victims, the soldiers of the uprising, as well as the civilian population of the city. Na rozkaz Stalina zbliżająca się armia sowiecka wstrzymała ofensywę i dała Niemcom czas na rozprawienie się z powstańczą Warszawą. Na rozkaz Hitlera Warszawa miała przestać istnieć. Ten rozkaz został w ogromnej mierze wykonany. At Stalin's order, the approaching Soviet army halted their offensive and gave Germans the time to deal with Rosen Warsaw. At Hitler's order, Warsaw was to be no more. This order was largely executed. Żołnierzom Polskiej Brygady Spadochronowej przyszło walczyć nie w kraju, ale tutaj na ziemi holenderskiej w ramach alianckiej nieudanej operacji Market Garden, między innymi osłaniając odwrót oddziałów brytyjskich. The soldiers of the Polish Parachute Brigade were to fight not in Poland, but here, in the Dutch soil, in the frameworks of the Allied failed Operation Market Garden, and they, amongst others, provided the cover for the retreat of the British troops. Żołnierze polscy walczyli płacąc daninę krwi za wolność świata zachodniego, za wolność innych narodów, za wolność także Holendrów. Walczyli, choć serce krwawiło im z bólu, gdyż wiedzieli, że tam w Polsce, tam w Warszawie giną ich rodacy, ich rodziny, że tam w zgliszcza zamienia się stolica, że tam zapada już żelazna kurtyna pozostawiająca Polskę po stronie wschodniej w ramach sowieckiej strefy wpływów i odbierająca połowę terytorium przedwojennego państwa polskiego. The Polish soldiers were fighting and they were paying their tribute of blood
for the freedom of the Western world, for the freedom of other nations, also the Dutch people. They were fighting, although their hearts were bleeding with pain, because they knew that there in Poland, there in Warsaw, their compatriots were dying, their families were being killed, and their capital was being turned into debris. That there, the Iron Curtain was already then going down, the curtain that left Poland behind on the eastern side, under the Soviet zone of influence, and that 50% of the territory of the country was to be taken away from them. Dlatego dzisiaj, w 70. rocznicę tamtych dramatycznych walk, tamtych dramatycznych wydarzeń, a jednocześnie w 25. rocznicę odzyskania przez Polskę wolności, naszego powrotu do wielkiej rodziny Zachodu, pragnę nie tylko złożyć hołd polskim spadochroniarzom ginącym na ziemi holenderskiej. Pragnę również podziękować kolendrom, waszej królewskiej mości i całej rodzinie królewskiej za pamięć o polskim wkładzie w walkę o wolność Królestwa Niderlandów, za opiekę nad grobami polskich żołnierzy. Pragnę podziękować wszystkim kolendrom, a szczególnie mieszkańcom Driel, za to miejsce, za pamięć, za pomnik generała Sosabowskiego. And that is why today, on the 70th anniversary of those tragic struggle and the tragic events, on the 25th anniversary of Poland's freedom and our return to the great Western family, I wish to pay tribute to the Polish paratroopers who are dying in the Dutch soil. I also want to thank the Dutch and you, your Royal Majesty, and the whole royal family for remembering about the Polish contribution to the fight for the freedom of the Kingdom of the Netherlands. I want to thank all the people of the Netherlands, and in particular the people of Driel, for your memory, for your caring, and for this memorial. Pragnę dzisiaj podziękować także życzliwej dla polskiej historii, bo pragnę podziękować za to, że tamta walka, tamto poświęcenie nie poszły na marne, bo znowu możemy być razem, współtworząc Europę wolnych narodów i wolnych ludzi. Razem możemy cieszyć się zerwaniem żelaznej kurtyny, która przez kilkadziesiąt lat dzieliła narody Europy. Za to, że razem jesteśmy dzisiaj w Sojuszu Północnoatlantyckim i w Unii Europejskiej. Today I also want to thank history. History that was so kind for Poland, that struggle, that sacrifice were not in vain. That today again we can be together and we can co-create Europe of free nations and free people. Together we can really be happy with tearing down the Iron Curtain that for dozens of decades parted Europe. And today we can be together, both in NATO and the European Union. Wtedy nie udało się iść najkrótszą drogą. Dzisiaj po długiej, bardzo długiej drodze znowu jesteśmy wolni, znowu jesteśmy razem. Then we failed trying to move along the shortest way. And it took us a very, very, very long way. But today again we are free and we are together. Thank you. The youth choir will now sing A Bridge to the Future. The text is printed in your program. Het jongerenkoor van Driel zal nu voor u zingen het lied Een brug naar morgen. En de tekst vindt u in uw programma. Pieśń Most do przyszłości w wykonaniu chóru młodzieżowego z Driel. Tekst pieśni znajdą Państwo w programie. Name of evil to
We will now start with the wreath laying and you are kindly requested to be seated. Majesteit, mag ik u verzoeken om de eerste krans te leggen? Your Majesty, may I invite you to lay the first wreath? Your Excellency, Mr. Komorowski, may I invite you to lay a wreath on behalf of the Republic of Poland? His Excellency Mr. Komorowski will also lay a wreath at the Zespół Memorial Appeal. The Raad van Ministers and the Dutch Armed Forces, Mrs. Hennis Plasjaar, will lay a wreath together with the Deputy Commander of the Dutch Armed Forces, Generaal Weren. Minister of State of the Armed Forces of the UK, Mr. Mark Francois, will lay a wreath on behalf of the British government.
Stefan Commemoration Foundation, Mr. Tonhoven will lay a wreath together with Carolina Simera from Woods and Alexander Sloch from Gdansk. Carolina and Alexander represent the youth participating in this week's Airborne International Youth Conference, UC. The Polish veterans to come forward to lay a wreath on behalf of all Polish veterans present this afternoon. Mr. Dębinski, Mr. Glasek, Mr. Glensch, Mr. Wojciechowski, Mr. Opalacz and Mr. Kulik. The British Pilgrim leader, Staff Sergeant Laurie Whedon, will now lay a wreath on behalf of all the British veterans. A wreath will now be laid by the Ambassador of the United Kingdom in the Netherlands, His Excellency Ambassador Sir Geoffrey Adams, together with the Defence Attaché Captain Empfel. The Ambassador of the United States of America in the Netherlands, His Excellency Mr. Broas, together with Defence Attaché Captain Braunschweig. The Ambassador of Canada in the Netherlands, His Excellency Mr. Lambert, together with the Defence Attaché Colonel Hagen.
behalf of the Sosabowski family, grandson Michael and great-grandson Jeremy Sosabowski will lay a wreath at the Sosabowski Memorial Appeal. A wreath is being laid by Mr. van Asseldonk, Burgomaster of the municipality of Overbetuwe, together with the members of the Town Council, Mr. Van Baal, Mr. Ros, Mr. Van Hoeven and Mr. Hall. Is going to be laid by the King's Commissioner in our province Gelders, Mr. Cornille, together with the burgomasters from Arnhem, Mr. Keizer, Renkum, Mr. Gebben, and from Ede, Elderwoman, Mrs. Lichterlijn Bruins. Next wreath will be laid by the City of Nijmegen Deputy Major, Mrs. Helmer Engelbert. A delegation from the three partner municipalities of Overbetuwe, Mr. Wernert from Oezingen in Germany, Mr. Bergman from Sulpich, and from Boleskowice in Poland, Mr. Krzemień. Mrs. Esser, accompanied by her son, on behalf of Verenigd Driel, and on behalf of the Polish Airborne Museum, Director Waver, together with Mrs. Jastrzębska.
SS represents all churches and organizations of Driel. She was about 20 when she saw the Polish parachutists coming down in 1944. Next wreath will be laid by Colonel Command Lieutenant General Lorimer on behalf of the Parachute Regiment and Brigade General Joks, together with General Command of the Polish Armed Forces, Lieutenant General Pilot Lech Majewski and Brigade General N.M. Joks. Will be laid on behalf of the board of the Airborne Museum Hartenstein, Mr. Dill, the Leslie Forget Foundation, Mr. Lipper, Polonia, Netherlands, web portal of the Polish community in the Netherlands, Mrs. Bos-Karczewska, on behalf of Otto Holding and her 12,000 employees, Mr. Van Gol, en de Nationale Comité Herdenking en Capitulaties 1945, de heer De Mrezen. Consists of Vereniging van Poolse Oud-strijders in Nederland, Mrs. Slavska-Debski, Pools-Nederlands Culturele Vereniging, Mr. Pan Kief, Vereniging Eerste Poolse Panzerdivisie Nederland, Mr. Zamrowicz, Stichting Jaarlijkse Herdenking Bevrijding Breda, Chairman, Mr. Vuglarek, Union of Officers Marshal Piłsudski en de Bond van Polen in Duitsland, Mr. Pizarek.
group of wreaths will be laid by the 1st Polish Parachute Brigade soldiers from 1944, Mr. Andrzej Woźnicka, Stanislaw Sosabowski School from Kalisz, Kazubski, Mr. Piotr Laska, Poolse School in Frankfurt am Main, Mrs. Agnieszka Beckman, Comité Heteren Royal Hampshire Regiment, on behalf of Scouting Organization in Poland, Krzysztof Siwka, and the Stichting Veteranen Platform, Mr. Stefan. The following group consists of Kazetka Polska Essen, Club Kazetki Polska Amsterdam, Mrs. Gigi Scotch, Polish Special Forces related to past in this parachute group, Mr. Pavel Mosner, the SKPM Bielsko-Biała, Mr. Jagiewo, and the Warsaw chapter at the Polish Paratrooper Association, Mr. Gazarkiewicz. And on behalf of Tony Hibbert, daughter Carolyn Brody will be laying a wreath at the Surge Polonia Memorial Appeal. And on behalf of the Foundation Driel Poland, Mr. Nick Jacobs will lay a wreath. The last group that will lay a wreath, will lay flowers, represent the bridge to the future, as well the bond of friendship and gratitude between Driel and the people from Poland. Those are the children that have been singing this afternoon for us, together with the Promyki Krakowa members. The poem Memorial Day, composed by Roy Rochevsky, will now be read out to you by participants of the Airborne International Youth Conference. The poem is one of a series that has been written by members of the 1st Polish Independent Parachute Brigade between 1942 and 1947. Za chwilę uczestnicy Międzynarodowej Konferencji Młodzieży przeczytają wiersz pod tytułem Rocznica autorstwa Roya Rojewskiego. Wiersz pochodzi ze zbioru utworów napisanych przez żołnierzy pierwszej samodzielnej Brygady Spadochronowej w latach od 1942 do 1947. Deelnemers aan de Internationale Jongerenconferentie zullen nu het gedicht Gedenkdag van Roy Rochevsky voordragen. Dit gedicht is uit een serie van gedichten die door leden van de Eerste Poolse Onafhankelijke Parachutistenbrigade zijn geschreven tussen 1942 en 1947. In Polish by Paulina Zwila, in English
by Ernst Stott and in Dutch by Michel Venis. Tadeusz Rojewski. Rocznica. Nam te rocznice są tyle droższe, im nam do kresu bliżej. W pamięci mamy archemskie krzyże, nasz upór wielki, nasze zmagania. I choć czas biegnie, nic nie przysłania tamtych dni trudnych, lecz tak treściwych. Nadzieją grzesznych, odwetu chciwych, gdy w sercach ciepłym, żywym zagościł uśmiech żołnierskiej, prostej miłości i błyskał złotem, jak śniącą szpadą opromieniając tamtą brygadę. Laat vandaag ons gezelschap het glas fonkelen en op onze grote gedenkdag schijnen. Laten we met een minuut stilte oprecht een man gedenken die trots het vizier droeg wie tegenslagen ten deel vielen. Geen lof. Laten we onze harten richten tot de generaal en gefluister van gevleugelde gedachten op zijn graf leggen. Bloemen van dankbaarheid. Broeders, de gedenkdag. Naarmate we ouder worden, dromen we van een reeks van verdere gedenkdagen. Dank u wel. May I ask your attention for the last post?
Promyki Krakowa will play for us Surge Polonia. You are invited to sing together with the choir. The text is printed in your program and you are kindly requested to remain standing. Majesty, Your Excellency, Mr. Komorowski, may I kindly invite you to greet the banner of the 6th Brigade. Voordat de veteranen weg zijn. Laat eerst de veteranen het plein verlaten, alstublieft. Weet je, oh, je noemt gewoon wat voor auto het is. Het is een Audi A6. Een Audi A6, oh. En die van de koning is de A8.
hier zit hij.